Ik ga verder bij de tegenprestatie van verdachte Arends. Wat betreft de tegenprestatie voor Arends, dan wel aan haar geleerde bedrijven, zullen wij verwijzen naar hetgeen hierboven is eerder gesteld. De zaak Deschamps en Edenat. Als mede ook de betaling waar getuige Roga over verklaart. Zonder twijfel is hier sprake van een tegenprestatie die direct samenhangt met een betaling aan Sievinger. Dan wel een voorkeursbehandeling. Dat de betaling uitgevoerd door Roga niet direct te linken is aan officiële aandelenverkoop doet er dus niets aan af. Wat ons betreft staat vast dat Roga een substantieel geldbedrag naar Sievinger heeft gebracht. Hier tegenover staan zeer waardevolle tegenprestaties in de zin van een voorkeursbehandeling bij de uitgifte van erfpachtrechten. Dan verdachte Suzebeek. Suzebeek zijn succes qua erfpachtterreinen lijkt geëxplodeerd te zijn na de aanstelling van verdachte Sievinger als minister. Voor zijn aantreden als minister had Suzebeek geen noemenswaardige successen qua aanvraag. Na het aftreden van Sievinger trouwens ook niet. De ambtsperiode van Sievinger als minister was voor Suzebeek een periode van gouden jaren en gouden bergen. De werkwijze van Suzebeek bij de aanvragen is niet geheel transparant. Of beter gezegd, geheel niet transparant. Suzebeek schuift steeds andere mensen bij zijn bedrijven naar voren. Dit enkel en alleen om zichzelf buiten schot te houden. Dit geeft Suzebeek ook met zoveel woorden toe. Dit deed Suzebeek, naar eigen zeggen, omdat zijn ambtenaarschap deze functie als bestuurder verbood. Kennelijk weet Suzebeek dus dondergoed dat er iets niet in de haak is. Maar uiteraard heeft Suzebeek geen bezwaar om creatief met deze regels om te gaan. De bestuurders van zijn vennootschappen zijn niet meer dan katvangers. Deze bestuurders beslissen helemaal niks. Ze voeren slechts instructies van Suzebeek uit. Het overzicht van de bedrijfsstructuur van de diverse vennootschappen die zijn toe te schrijven aan verdachte Suzebeek maakt ook duidelijk. Hij is de begunstigde. Hij is de UBO. Dat is de ultimate beneficial owner. Dat is een andere term voor de daadwerkelijk belanghebbende van een vennootschap, de natuurlijke persoon die erachter zit. Hij bepaalt. Alles wat deze vennootschappen verkrijgen, daar heeft Suzebeek ook direct beschikking over en niemand anders. Uit het dossier blijkt dat Suzebeek de ene toplocatie de andere toplocatie kreeg. Palm Beach, Eagle Beach. Een terrein tegenover de cruise terminal in Oranjestad. Terreinen die zonder twijfel miljoenen waard zijn. Deze terreinen gaan dus niet naar grote. Deze terreinen gingen naar het afdelingshoofd informatica bij de dienst openbare werken. Of specifiek de persoonlijk adviseur van het bureau van minister Sievinger. Deze twee banen en aanstellingen zijn wat lastig uit elkaar te halen in de loopbaan van Suzebeek. Vaststaat dat Suzebeek naar eigen zeggen feitelijk tussen de 3 en 5 uur per week werkt als ambtenaar. Alleen voor toenmalig minister Sievinger. Dit op een arbeidscontract van 40 uur. Met ook nog aanzienlijke toelagen. Het is wat dat betreft dus niet vreemd dat Suzebeek alle tijd had om zich te ontwikkelen als vastgoedontwikkelaar. In deze periode. In ieder geval gaf Sievinger dus erfvalrechten uit aan iemand die rondliep op zijn eigen ministerie. De chief of staff van Sievinger, verdacht Avery, was zelfs zo attent om steeds voor Suzebeek naar de DIP te bellen om te vragen hoe staat het eigenlijk voor met zijn aanvragen. Suzebeek zijn naam wordt in onderzoek af Westroes ook al vroeg genoemd. Reeds bij de aangifte van statenleden Kroes en Tjon in februari 2018. Getuige Tsu, tussen 2010 en 2014 teamcoördinator bij de DIP, geeft ook aan dat de naam van Suzebeek vaak werd genoemd. Veelzeggend verklaart Tsu, hij, Suzebeek, kreeg alles. Op alle aanvragen van Suzebeek gaf Sievinger zijn akkoord. En het afgeluisterde communicatie tussen Sievinger en Suzebeek blijkt dat Suzebeek en Sievinger ook praten over vastgoedinvesteringen. Vastgoedinvesteringen van Suzebeek. Concreet ging het over een pand waarin Suzebeek de supermarkt Ling & Sons probeerde te krijgen. Dit gesprek vindt plaats september 2019. Zonder twijfel bespraken Suzebeek en Sievinger dus heel concreet de vastgoedpraktijken van Suzebeek. Dit maakt het wat ons betreft, het Openbaar Ministerie,
Dus volstrekt onaannemelijk dat Suzebeek het geheim heeft gehouden dat hij achter de diverse aanvragen zat die door en namens hem bij het bureau van Sievinger zijn ingediend. Want al zijn vastgoedprojecten, zonder uitzonderingen, gingen over het bureau van Sievinger heen. Wij stellen dus dat Sievinger degelijk op de hoogte was van alle aanvragen ingediend door Suzebeek en zoals hieronder beschreven. Ik begin bij Pats Development. Pieter Suzebeek is de begunstigde en enige aandeelhouder van Pats Development. Zijn naam stond ook op de bouwofferte van Pats Development. Mocht u nog twijfelen, Pats staat voor de initialen van Suzebeek. Uit correspondentie en verklaringen van betrokkenen binnen de overheid blijkt dat iedereen op de hoogte was dat Suzebeek, nogmaals Pieter Suzebeek, de persoon was achter de aanvraag van Pats Development. Dit was allemaal eind 2011. Deze aanvraag gaat dus al wat jaren terug en lijkt in november 2011 in een stroomversnelling te raken. Dit mede geïnitieerd door Sievinger, die op 30 november van dat jaar, 2011, een wat geïrriteerde instructie stuurt naar de DIP. Sievinger voegt een handgeschreven notitie toe met de woorden: hoe kan dit? Maar de stroomversnelling van de voorkeursbehandeling van verdachte Suzebeek met betrekking tot Pats Development lijkt pas later echt te beginnen. Op 28 september 2012 wordt er namens Pats Development een verzoek gedaan tot uitbreiding van het perceel C2810. Binnen 2 dagen na binnenkomst van de aanvraag op het bureau van Sievinger, 1 oktober 2012, tekent Sievinger al akkoord met zijn bekende instructie richting DIP. Directie DIP, dezerzijds akkoord, ga nu medewerking. De uitbreiding zag hoogwaarschijnlijk op een parkeerplaats waar 115 voertuigen konden staan. Maar nu begint het pas echt voor Pats Development, Suzebeek. Want op 27 november 2014 wordt er namens Pats Development een verzoek tot wijziging bestemming ingediend. Volgens de voorgestelde wijziging moet er een aanzienlijk gebouw komen voor toerisme, opslagplaats, winkelruimte, bar, restaurant en een condominium voor maximaal 16 units. Een nogal serieus project op een nogal geliefde locatie in Aruba, met een nogal brede bestemming volgens het wijzigingsverzoek. Deze aanvraag komt op 27 november van dat jaar binnen. Maar ditmaal wordt de beslissing en ook de instructie tot uitvoering binnen een dag gegeven door minister Sievinger. Op 28 november geeft Sievinger de instructie aan de DIP deze wijziging uit te voeren en ook te formaliseren. Voor de duidelijkheid. Het gaat u dus niet om het verplaatsen van een schuurtje. Deze wijziging van erfpachtterreinen vertegenwoordigt een hele serieuze, aanzienlijke waarde. Later wordt er namens Pats Development 2-maal verzoek tot verlenging van de termijn ingediend. Dit voor het passeren van de akte bij de notaris. Beide verzoeken keurt minister Sievinger goed binnen enkele dagen. En uiteindelijk op 25 juli 2017 wordt de wijziging erfpachtvoorwaarden gepasseerd bij de notaris. Dan gaan we verder naar NuSaDao. Als ik verkeerd uitspreek, excuses. De optielening voor NuSaDao Corporation NV, naam NuSaDao, vindt plaats op 4 april 2012. Althans, dat moeten we aannemen. We hebben namelijk geen fysieke documenten kunnen aantreffen ergens. In ieder geval wordt op 24 maart 2017 door NuSaDao een verzoek tot bestemming wijzigings ingediend. Dit betreft een perceel direct naast het perceel van Pats Development bij Palm Beach. Wat eerst een bedrijvenpand zou moeten worden, wordt nu een multicommercieel bedrijf bestemd voor toerisme en een condominiumcomplex. De aanvraag komt op 27 maart 2017 direct binnen op het bureau van Sievinger. En u raadt het al, het wordt diezelfde dag goedgekeurd en ter instructie doorgestuurd naar de DIP. Een daadwerkelijke erfpachtovereenkomst wordt op 18 oktober van 2017 geaccordeerd door Sievinger. Slechts enkele dagen voor het aflopen van zijn ministerschap. Dit zal later ook een thema blijken. De aanvraag is ondertekend door Dinant Suzebeek. U raadt het al, broer van. Maar opnieuw is Pieter Suzebeek hier weer bij betrokken. Hij was bij oprichting van het vennootschap een van de aandeelhouders. De administratie van het vennootschap is aangetroffen tussen de administratie van Pats Development op het kantoor van Pieter Suzebeek. Ook maakt Pieter Suzebeek gebruik van dit perceel. Hij heeft daar een container staan waar hij de administratie van zijn bedrijf bewaart.
Ook verschijnt verdachte Suzebeek, Pieter Suzebeek, op een zitting in een civiele procedure gevoerd namens deze vennootschap. In het vonnis wordt hij zelfs door het gerecht aangemerkt als één van de bestuurders. In ieder geval, alles wijst erop dat verdachte Suzebeek ruime vinger in de pap heeft hier. Dat Suzebeek op de achtergrond blijft, doet hij uiteraard niks aan af. Sterker nog, het past precies binnen het patroon wat wij hier zien. Naar mening van het Openbaar Ministerie is in ieder geval sprake van een nauwe en bewuste samenwerking tussen verdachte Pieter Suzebeek, zijn broer en de vennootschap zelf in deze aanvraagprocedure. De opvolger van minister Sievinger, Audibert, heeft de erfpachtovereenkomst van deze vennootschap van 1 november 2017 nietig verklaard overigens. Waarom? De aangegeven reden hiervoor was dat de erfpachtovereenkomst in strijd was met de toen geldende ROP. Waarom? Onder meer door de goedgekeurde bouwhoogte van 7 bouwlagen. Daarnaast was niet aan alle voorwaarden voldaan van de aanvraag. Dit laatste wordt ook onderschreven door een vonnis van het gerecht van 5 december 2018. Dan ga ik verder naar Berchem Development. Een vennootschap opgericht op 2 november 2012. Door de oom van Suzebeek dit keer, Antonio Berkemeijer, en verdachte Suzebeek zelf. Dit via zijn holdingvennootschap Hersens Holding. De verdeling van de aandelen is wel wat opvallend, want Berkemeijer zelf heeft 1% van de aandelen bij oprichting. Suzebeek heeft de overige 99%. Suzebeek kan ook geen goede uitleg geven voor deze structuur. Een maand later, na de oprichting, december 2012, heeft Berkemeijer overigens geen enkel aandeel meer in Berchem Development. Vanaf dat moment is verdachte Suzebeek de enige middelijke aandeelhouder van Berchem Development. En Berchem Development is de grote klapper van verdachte Suzebeek. Zelden heeft het Openbaar Ministerie iemand zoveel geld zien verdienen met zo weinig inspanning. Ik neem u mee naar de kerstdagen van 2012. Vlak voor deze periode wordt er namens Berchem Development een aanvraag ingediend op het bureau van minister Sievinger voor een perceel in Oranjestad aan de L.D. Smith Boulevard. Uit deze aanvraag is af te leiden dat er al gesprekken hebben plaatsgevonden tussen Berchem Development, wij nemen aan dus uiteraard Suzebeek en Sievinger. Na de feestdagen, 5 januari 2013, geeft Sievinger zijn zegen over deze aanvraag met zijn woorden: akkoord conform, gaan u nu medewerking. Mocht er nog discussie zijn hoe deze brief en aantekening geïnterpreteerd moet worden, Abad schrijft in zijn reactie het volgende. Blijkens in zijn instructie op het verzoek van Berchem van 10 december 2012 bestaan uwerzijds geen bezwaren tegen uitgift. Er volgt vervolgens een radiostil van meer dan een jaar. Want pas op 18 juli 2014 wordt het verzoek doorgestuurd naar het bureau van minister Sievinger. Sievinger lijkt hier sneller goed te keuren dan zijn schaduw. Want volgens de stempel op de brief is het verzoek op 24 juli binnengekomen, maar de goedkeuring is op 23 juli afgegeven. De verlenging van het optierecht, de verlening volgt op 8 augustus 2014 en de overeenkomst tot vestiging van erfpacht volgt op 1 mei 2015. Bijzonder is dat het nu opeens om 2 percelen gaat, terwijl de aanvraag slechts om 1 perceel werd verzocht. Iets wat wij vaker zien voorkomen in het dossier, maar wat niemand kan verklaren. Maar dat op die datum, 1 mei 2015, wordt alle communicatie richting het bureau van de minister en de DIP gevoerd door Berkemeijer. Hij ondertekent alle stukken. Opnieuw is verdachte Suzebeek onzichtbaar. Ook Lionel Harms, de latere koper van de aandelen in Berchem Development, is nergens te vinden op die stukken. Maar waarom is dan Berkemeijer de persoon die alle vertegenwoordiging regelt richting het land Aruba? Waarom niet Suzebeek zelf? Berkemeijer is helemaal geen aandeelhouder. En de eerste communicatie richting de DIP dat er mogelijk een overdracht is van de erfpachtterrein, indirect, vindt plaats op 2 juli 2015. Door, opnieuw Berkemeijer, wordt een verzoek ingediend voor de overdracht van de aandelen aan Falcon Finance NV. Een bedrijf wat op dat moment toebehoorde aan de vennootschappen, gericht aan Lionel en Kurt Harms.
Dit is dus een overdracht van de aandelen gehouden in Berchem Development. Als gezegd, Berchem Meijer is op dat moment al lang geen aandeelhouder meer. Dat is Suzebeek. De overdragende aandeelhouder, dus de verkoper, is natuurlijk de partij die zo'n dergelijk verzoek zou indienen. Althans, dat lijkt ons logisch. Sievinger keurt die overdracht op dezelfde dag goed. Deze goedkeuring van de minister is ook vereist op grond van de erfpachtovereenkomst. Let op, voor deze datum, 2 juli 2015, zou het dus onmogelijk zijn voor iemand, anders dan de toenmalig aanhouder van Berchem Development, dat deze het erfpacht uiteindelijk ook zou krijgen. Uiteindelijk, want dat was de aanvrager en er is nergens indicatie dat iemand anders het zou krijgen, want er moest ook goedkeuring komen van de minister om het überhaupt over te dragen. Dit feit stelt een brief van de RBC-bank van 14 januari 2015, 5 maanden hiervoor, in een bijzonder daglicht. In deze brief verklaart de RBC-bank dat de UBO van Berchem Development voldoende financiële middelen heeft voor de ontwikkeling van het project. Dat is namelijk een van de voorwaarden voor de uitgifte van erfpachtterreinen. Dat is mooi. Dit zou uiteraard ook Suzebeek moeten zijn. Hij is natuurlijk aandeelhouder op dat moment van Berchem Development. Maar de RBC-bank refereert in deze brief helemaal niet naar Suzebeek, maar naar Lionel Harms als de UBO van Berchem Development, de toekomstig koper van de aandelen. Maar hoe kan dit? Dit is namelijk wel te verklaren door het volgende. Op de achtergrond, dan gaan we een tijd terug naar 2014, is er blijkbaar al de intentie om alle aandelen in Berchem Development te verkopen. Deze intentie tot verkoop is vastgesteld in een zogenaamde Letter of Intent van 18 oktober 2014. Deze verkoop ziet dus enkel gezien de datum op de optie. Verder helemaal niks. De verkoopprijs. 2.400.000 florijn. Dit is wat Suzebeek verdient voor het indienen van wat papierwerk bij zijn goede vent Sievinger. Een non-refundable aanbetaling van 240.000 florijn kan Suzebeek al gelijk in zijn zak steken. Want bij de ondertekening van de Letter of Intent verplicht de koper, Lionel Harms, zich al om die betaling te doen. En je ziet al, non-refundable, die houdt hij sowieso. Dat geldbedrag kijkt Suzebeek sowieso. Aan de andere kant, dus de koper, Lionel Harms, betaalt het bedrag 240.000 florijn met het risico dat hij nooit het recht van erfpacht krijgt. Want op dit moment is er nog helemaal geen recht van erfpacht. Laat staan dat de benodigde toestemming van die minister om de aandelen in Berchem Development, die Lionel Harms uiteindelijk koopt, over te mogen draaien. Lionel Harms is een zakenman, een ervaren ondernemer en een goede bekende in Aruba. Wij vinden het volledig onaannemelijk dat Lionel Harms deze betaling heeft gedaan zonder één garantie te krijgen dat Sievinger over de brug komt. En voor de duidelijkheid, Lionel Harms is geen verdachte hier, wordt ook hiervoor niet vervolgd. De enige partij die deze garantie kan geven is de verkoper van de aandelen, Suzebeek. De man achter de aanvraag, want op dat moment nog de optie. De sponsor van de minister. De persoon die de verbouwingen van de woningen van de minister betaalt. De persoon die ook direct voor de minister werkt. De persoon over wie wordt gezegd dat het altijd al duidelijk was dat hij het gewilde stuk grond, het perceel, waar de cruise terminal in Oranjestad zou verkrijgen. Maar de persoon die wel verborgen blijft op alle documenten. Maar wel ook de persoon die zijn zakken vult zonder enige zichtbare inspanning. Pieter Suzebeek. Het kunnen geven van deze garantie van Suzebeek aan de koper is illustratief hoe hij zijn voorkeursbehandeling van Sievinger gebruikt en te gelde heeft gemaakt. Dan BDP Development. Dit is een vennootschap die 100% eigendom is van verdachte Suzebeek. Hij is ook tevens middelijk bestuurder via zijn holdingvennootschap. BDP Development ontplooit ook geen enkele andere activiteiten dan de aanvraag die hij indient. Het gaat dit keer om een verzoek tot het perceel domeingrond bij Eagle Beach. Het betreft een verzoek voor een commercieel project bestaande uit een toren van 20 condominiums, winkels, restaurants en een bar. Een aanzienlijk project dus.
ter waarde van potentieel meerdere miljoenen forijn. Het startschot voor het project zou moeten zijn de goedkeuring van de minister. Bij zijn gratie zou het grootste project wel of niet kunnen aanvangen. U zou dus ook verwachten dat de bestuurder, de aandeelhouder van BDP Development, de aanvraag zou ondertekenen. Suze Beek. Niets is minder waar. De secretaresse, Griselde Arends, ondertekent deze aanvraag. Zoals Sievinger ook aangeeft tijdens de eerdere zitting in september, de naam van Suze Beek, zijn goede vriend, is nergens op deze aanvraag te bekennen. Hoe verloopt deze aanvraag dan verder? Deze aanvraag komt binnen 18 juli 2014 op het bureau van Sievinger. En ondanks het feit dat deze aanvraag dus niet de voorgeschreven route heeft genomen via de DIP, wordt deze aanvraag door Sievinger diezelfde dag geaccordeerd met zijn welbekende tekst en instructie. Er volgt vervolgens een afhandelingsprocedure waar wel wat op aan te merken is. Onderdeel hiervan is de aanbiedingsbrief van de DIP aan minister Sievinger. Nadrukkelijk, dit is een intern stuk. Dit is ook geen brief die naar derden wordt verstuurd of op enige op andere wijze aan derden ter beschikking wordt gesteld. Maar deze brief wordt wel aangetroffen op het kantoor van verdachte Suze Beek. Dat is bijzonder, maar ook vooral lastig uit te leggen. Want deze brief kan alleen vanuit de DIP of vanuit het ministerie van Sievinger komen. In ieder geval, en buiten alle discussies, ontvangt Suze Beek interne documenten voor aanvragen waar hij wel direct belang bij heeft, maar waar hij wel op de achtergrond probeert te blijven. Suze Beek die werkt als ambtenaar voor minister Sievinger. En dat laatste lijkt we soms bijna te vergeten tussen alle vastgoedprojectontwikkelingen van Suze Beek in deze periode. Daarnaast zijn er nog een aantal discrepanties in de aanvraag van BDP Development en de daadwerkelijke bouwplannen. Het aantal gevraagde units lijkt te veranderen. Het wordt vrij pragmatisch opgelost. Wordt de gevraagde aantallen simpelweg niet op te nemen in de uiteindelijke overeenkomst van erfpacht. Er volgen vervolgens diverse verlengingen van het optierecht in de daaropvolgende periode. In die periode ontvangt Sievinger van Abad op 11 oktober 2016 een conceptovereenkomst ter goedkeuring. In de begeleidend schrijven wordt aangegeven dat BDP Development nog niet heeft gedaan aan alle voorwaarden met betrekking tot de financiering. Uiteindelijk wordt de erfpachtovereenkomst enkele weken later getekend op 1 november 2016. Bijzonder is, Suze Beek heeft nou niet bepaald haast dit waardevolle document op te halen. Dat doet hij pas eigenlijk een jaar later, 28 september 2017. De uiteindelijke akte van erfpachtverlening wordt uiteindelijk gepasseerd, oktober 2017. Alles vlak voor het aftreden van Sievinger als minister. Er volgt dan het tegenvallen voor Suze Beek. Want het erfpachtrecht voor BDP Development wordt op 10 december 2018 door de opvolger van Sievinger opgezegd. Dit omdat Suze Beek, ondanks herhaalde verzoeken, onvoldoende inlichting verschaft omtrent de bouwaanvraag. Dan ga ik voorgaan naar de ene laatste, Mahogany Residence NV. Ditmaal voor deze vennootschap is het de neef van Suze Beek, Christian Arends, die door Suze Beek naar voren wordt geschoven. Arends ondertekent de aanvraag, maar opnieuw, het is natuurlijk weer Suze Beek die via zijn holding enig aandeelhouder is. Diverse documenten met betrekking tot Mahogany worden ook aangetroffen op het kantoor van Suze Beek. Wat gebeurt er dan met deze vennootschap? Namens deze vennootschap wordt er perceel gevraagd bij Palm Beach van ruim 2000 vierkante meter. Dit verzoek komt binnen 24 november 2014 op bureau van Sievinger. En u voelt al aan, misschien is er een patroon, op dezelfde dag wordt de aanvraag door Sievinger geaccordeerd. Ditmaal met iets andere tekst. Direct DIP akkoord conform, situatie oké. Gezien de tekst, dat is tenminste de interpretatie, kan de interpretatie zijn van ons, situatie oké, lijkt het alsof Sievinger binnen een dag een analyse heeft kunnen maken van deze aanvraag voor een aanzienlijk appartementencomplex verzocht door een vennootschap waar hij nog nooit van gehoord heeft. Er volgen diverse verzoeken tot verlenging van de optie namens het vennootschap en uiteraard, Sievinger keurt alles weer goed binnen dezelfde dag. En deze verzoeken tot verlenging worden weer gedaan door een bekende, de secretaresse Griselde Arends. Een gang van zaken die u bekend voor moet komen, in ieder geval het Openbaar Ministerie heel bekend voorkomt. Er is alleen al een belangrijk punt.
Dit optierecht, het erfpachtrecht, had niet uitgegeven mogen worden. Waarom? Dit was namelijk in strijd met het ROP. Waarom? Het viel in een natuurgebied. Daarnaast wordt dit perceel doorkruist door de hoofdriolering die vanaf de high-rise loopt. Sterker nog, de DAO adviseerde op 31 oktober van 2014 deze percelen niet uit te geven. Desondanks, en tegen dit advies in, accordeert Sieving die aanvraag conform het verzoek enkele weken later. Suzebeek is weer een waardevol perceelrijker. Het laatste stuk commercieel erfpachtgrond met betrekking tot Suzebeek. Het gaat nu om Whitefin Estates. Dat zullen we hier nou Whitefin noemen. Dit valt ook weer binnen patroon. Minister Sievinger geeft binnen een dag na binnenkomst akkoord op de optieaanvraag. En opnieuw schuift Suzebeek andere personen naar voren om buiten beeld te blijven. Ditmaal is het een bekende, Carlo Mansour junior, die liftwerk mag doen voor Suzebeek via Whitefin. Op geen enkel document, ingediend door Whitefin, op het bureau van minister Sievinger, komt de naam van Suzebeek voor. Zelfs niet wanneer Suzebeek op 17 november 2015 via zijn holding alle aandelen in Whitefin overneemt. Want ook na deze overdracht van aandelen blijft Carlo Mansour junior alle stukken ondertekenen namens Whitefin. We hebben geen twijfel dat het allemaal uit de koker van Suzebeek komt. Het past precies binnen hetzelfde patroon. Al begrijpen wij dat de aanvraag en uitgifte van Whitefin op zichzelf minder duidelijk wordt aan te merken als bewijs van een concrete voorkeursbehandeling van Sievinger richting Suzebeek. Dan wel dat er een tegenprestatie van omkoping. Wij zouden uw gerecht ook kunnen volgen indien u een partiële vrijspraak zou uitspreken voor de uitgifte van dit terrein. De gang van zaken van de bovenstaande commerciële erfpachtterreinen is nog ineens alles. Want Suzebeek, althans zijn familie, kreeg ook nog in totaal bijna 2000 vierkante meter erfpachtgronden voor woning bij Esmeralda in Noord, verdeeld over 3 percelen. En deze percelen worden allemaal op dezelfde dag, januari 2014, uitgegeven door Sievinger. We maken dan een snelle optelsom. Suzebeek verkrijgt ruim 15.000 vierkante meter aan commerciële erfpachtgronden op toplocaties. Ruim 1800 vierkante meter aan erfpachtgronden voor woningbouw op absolute toplocaties. En dan komt er nog bij 11.000 vierkante meter aan verkregen huurgrond, Jabubari, die ook kan gebruiken. Geen slechte score voor iemand die zichzelf omschrijft als een simpele boer die al tevreden is met een boterham met kaas. Wij zien de aanstelling van Suzebeek bij het bureau van toenmalig minister Sievinger ook als een voorziene voorkeursbehandeling. Waarom? Suzebeek verklaart slechts 3 uur te werken per week. Dit terwijl hij salaris ontvangt voor 40 uur per week, met ook nog aanzienlijke toelagen daarnaast. Voor een periode van 7 jaar. Een snelle berekening, u kunt het in de voetnoot teruglezen, betekent dat in deze periode Suzebeek meer dan 500.000 florien ontvangt aan salaris. In samenhang met alle overige bevindingen in het dossier kunnen wij tot geen andere conclusie komen dat deze aanstelling van Suzebeek slechts een spookfunctie is. En die functie is handig, want die neemt gelijk zijn ondernemingsrisico weg. Hij kan namelijk altijd terugvallen op een goed ambtenaarssalaris en tot de dag van vandaag een goed pensioen. Maar uiteraard is het niet het zwaartepunt van de verdenking tegen zowel verdachte Suzebeek als Sievinger. De conclusie met betrekking tot de opkoming van Suzebeek. Wij bekijken zijn handelen en dat van Sievinger in onderlinge samenhang en in een bredere context. Wij zien daarbij een duidelijk patroon. Suzebeek schuift stroommannen naar voren voor zijn verschillende bedrijven. Bedrijven die eigenlijk niet meer zijn dan een lege huls. Suzebeek blijft zelf op de achtergrond, maar doet eigenlijk alles. Tegelijkertijd worden de aanvragen van Suzebeek direct afgehandeld en goedgekeurd via het bureau van Sievinger. Opvallend is daarbij dat een groot deel van de erfpachtovereenkomsten binnen enkele dagen in oktober 2017 wordt ondertekend namens de minister. De opvolger van Sievinger noemt dit het afscheidsbeleid. Tegenover dit alles staan allerlei giften die Suzebeek aan Sievinger doet.
Schriften die ook een aanzienlijke waarde vertegenwoordigen. Sievinger doet daarentegen niks voor Suzebeek. Wij zien geen enkele gift of dienst vanuit Sievinger richting Suzebeek. Behalve uiteraard alle percelen die door Sievinger als minister worden uitgegeven aan Suzebeek en de aanstelling die hij heeft verkregen als adviseur van de minister. Gezien al deze bevindingen komen wij tot geen andere conclusie. Dat Suzebeek, doortrapt en doordacht, Sievinger als minister heeft omgekocht met het oogmerk allerlei commerciële erfpachtterreinen te krijgen en een voorkeursbehandeling te verkrijgen. Sievinger heeft zich daarmee ook laten omkopen. Dit was een duidelijke samenwerking. Er is wat ons betreft ook sprake van wetenschap, volle wetenschap en ook volle opzet. Komen we bij de tegenprestatie voor verdachte Harms. Voor de tegenprestatie van Sievinger richting Harms zullen wij ons hoofdzakelijk richten op de uitgifting met betrekking tot Island Estates. Aan het einde van ons requisitor zullen we naar kort ter volledigheid stilstaan bij de verdenking tegen Harms. Dit ook om voor de verdediging duidelijk te krijgen wat nou de verdenking tegen die specifiek verdachte is. De aanvraag namens Island Estates betrof een perceelgrond bij Palm Beach. De aanvraag dateert uit augustus 2013. De periode is al eerder genoemd. Het is namelijk precies dezelfde periode waarin Sievinger donaties ontving van Harms via zijn bedrijven Milero Investments en de Merlin Group. Gezien de omvang van de donaties, de timing, komen wij tot de conclusie dat deze donaties, giften, naar uiterlijke strekking geen ander doel konden hebben dan een voorkeursbehandeling te krijgen van de minister. Specifiek ook, of in ieder geval, de erfpachtaanvraag voor Island Estates te bespoedigen. Een grote stap vooruit. In augustus 2017 is de overeenkomst tot vestiging van erfpacht gesloten voor Island Estates. Opnieuw vlak voor het aftreden van de minister. Bijzonder is dat er bij de DIP geen documenten van Island Estates zijn aangetroffen. Wel wordt het dossier aangetroffen bij de BID. Uit de stukken bleek dat de aanvraag zag op de bouw van 45 luxe condominiums. Daar waren wel diverse bestemmingwijzigingen voor nodig van minister Sievinger. Sievinger heeft al deze verzoeken op dezelfde dag direct goedgekeurd en doorgestuurd naar de DIP voor afhandeling. Al deze verzoeken kwamen ook direct binnen op het bureau van minister Sievinger. Bijzonder bij de afgifte van dit erfpachtrecht is dat het later is teruggedraaid door de opvolger van minister Sievinger. Mede omdat het perceel niet uitgegeven mocht worden omdat het gedeeltelijk in een natuurgebied viel, de Boubali Plas. Daarmee is de overeenkomst van erfpacht in strijd met de toen geldende ROP. Dit laatste is ook onder aandacht gebracht van toenmalig minister Sievinger voordat hij de overeenkomst tot erfpacht tekende. Dit alles toont niet alleen aan dat de donatie van Harm feitelijk steekpenningen betroffen voor Sievinger te bewegen tot de voorkeursbehandeling, gezien de omvang, de timing en de aard, maar tevens dat Sievinger daadwerkelijk handelingen heeft verricht om erfpachtterreinen uit te giften, te bewerkstelligen die direct in strijd waren met de toen geldende regels. We achten daarmee de passieve omkoping betrekking tot Harms en de vennootschappen aan hem verbonden wettig en overtuigend bewezen. Benadruk nogmaals de vennootschappen die aan hem verbonden zijn, niet per se zijn zoons. Tegenprestatie van Pristine Estates. Wij zullen verder gaan met Pristine Estates. Die zijn gedagvaard, maar zijn niet op zitting, want zij zijn een transactie aangegaan. Voor een bedrag van 1 miljoen florien. Wat betreft de voorziene tegenprestatie, dan wel bevestiging van de voorkeursbehandeling, zullen wij ons hoofdzakelijk richten op de wijziging, splitsing van de erfpacht in de periode tussen 1 juli 2017 en oktober van hetzelfde jaar. 1 juli 2017 wordt een ministeriële overeenkomst gesloten. In oktober van hetzelfde jaar, aantal maanden later, is een aanvulling op deze overeenkomst. Wij zullen die naam noemen aanvullingsovereenkomst Pristine. Zoals eerder aangegeven aan het begin van het requisitor, ontvangt Sievinger in die maand, dus september 2017, in totaal 40.000 florien aan donaties van Pristine Estates. Een aantal bijzonderheden die wat betreft het Openbaar Ministerie op zijn minst wijzen op een daadwerkelijke voorbehandeling van Sievinger. Wat bedoel ik ermee? Laten we de twee overeenkomsten, de initiële en de aanvullingsovereenkomst, naast elkaar houden. Ten eerste,
de bouwverplichting opgenomen in de aanvullingsovereenkomst is opeens 24 maanden. Bij de initiële overeenkomst 12 maanden. Geen verzoek met betrekking tot deze aanpassing is aangetroffen. Voor een dergelijk groot project is zo'n verlenging uiterst waardevol. Waarvoor en waarom Sievinger dan deze wijziging toelaat is onduidelijk. Er is wel correspondentie hierover terug te vinden in het dossier. Maar deze correspondentie betreft enkel voorwaarden die Pristine Estates wenst. Want uit deze e-mailcorrespondentie tussen de advocaat van Pristine Estates en het managementteam van het DIP blijkt over een discussie van de werking van bijzondere voorwaarden ten opzichte van de landsverordening. Alvars Damers, lid van het managementteam van het DIP, met ook bezwaren, bedenkingen naar voren hierover. Deze worden volgens door de advocaat van Pristine Estates weggewijfd. In ieder geval, Pristine Estates wordt geen strobeet in de weg gelegd bij de onderhandeling van de aanvullingsovereenkomst. Wat Pristine wenst, wordt geregeld. En het belang van de wederpartij, in deze zaak het land Aruba, lijkt op geen enkele wijze beschermd of gediend te worden. Dit alles moet bekeken worden tegen de achtergrond dat door de Pristine voorgestelde voorwaarden op dezelfde dag worden goedgekeurd door minister Sievinger. En mocht u nog twijfelen of iemand twijfelen aan de betrokkenheid van Sievinger, persoonlijke betrokkenheid bij de aanvraag van Pristine Estates, delen van het DIP-dossier van Pristine Estates zijn aangetroffen in de woning van Sievinger tijdens de doorzoeking van oktober 2019. We achten daarmee de passieve omkoping met betrekking tot Pristine Estates voor Sievinger wettig en overtuigend bewezen. Dan een kort stuk over omkoping achteraf dan maar vooraf. Of ik moet eigenlijk zeggen vooraf achteraf, in die volgorde. Maar artikel boek 2, 351 bevat twee afzonderlijke misdrijven. Namelijk passief ambtelijke omkoping vooraf en u raadt het al, de omkoping achteraf. Hij draait daarbij logischerwijs om de vraag of de ambtenaar op het moment dat hij de gift, belofte of dienst vroeg of aannam, heel snel, wel of niet al zijn ambtelijke tegenprestatie leverde of daarna. Ten lastenlegging ziet op beide varianten. Naar ons oordeel beging verdachte Sievinger beide varianten dus. Mede met de verwijzing naar het vonnis van het gerechtshof Den Haag in de corruptiezaak van de Roermondse wethouder, menen wij al dus hier bewezen kan worden dat Sievinger deze gift aannam en vroeg, terwijl hij wist dat deze hem werden gedaan om hem te bewegen tot een ambtelijke wederdienst, de omkoping vooraf, en ook nog, terwijl hij moet hebben begrepen dat deze aan hem werden gedaan, ten gevolge of aanleiding waarvan een eerder verleden dienst. Het verschil tussen vooraf en achteraf. Conclusie met betrekking tot de omkoping. Naar ons oordeel dingt het samenstel van deze feiten en omstandigheden zonder meer tot een conclusie dat verdachte Sievinger, gezien het kennelijke doel en de uiterlijke strekking van donaties, wist, begreep of moest hebben begrepen dat de verdachte Harms, Suzebeek, al dan niet via de hen geleerde bedrijven en Pristine Estates, met die schriften beoogde om hem, Sievinger, voordelig te laten beslissen op hun erfpachtaanvragen. In ieder geval zijn die giften gedaan om een goede relatie met Sievinger op te bouwen en te onderhouden. Dit met het oogmerk dat deze relatie voor de gevers op enig moment één of meer voordeel zou kunnen opleveren. Daarbij was ook meermaals sprake van een concrete en beoogde tegenprestatie. Wat betreft het omkopen door Arends, dat is hier eigenlijk wat minder subtiel. De envelop kan op geen andere manier beschreven worden als een steekpenning aan Sievinger. Punt. Daarvoor hoeven we niet uitgebreid stil te staan bij een kennelijke doel, strekking van de gift. Maar het bovenstaande moet niet gezien worden als losse incidenten. Er is hier duidelijk een patroon zichtbaar. Personen uit de directe kring van Sievinger vragen, verstopt achter vennootschappen, opties aan voor commerciële erfpachtterreinen. Dit direct bij zijn bureau. Sievinger vraagt of krijgt, of neemt aan, een gift en donatie. Vervolgens wordt Suzebeek, zocht Sievinger, ondersteund door Abad en Avery, voor de spoedige afhandeling van deze aanvragen en worden de zakken gevuld van de minister. Ga ik door met de verduisteringszaak in zaakdossier Stichting FCB. En ik verwacht nog ongeveer 20 minuten bezig te zijn met het gedeelte van de rekenschap, de feiten en de bewezen verklaring.
Sievinger wordt namelijk ook verdacht van onrechtmatige onttrekking uit zijn stichting FCB. Dit is verduistering. Verduistering is een heel feitelijk begrip. De wet of jurisprudentie omschrijft het eigenlijk vrij duidelijk. Iemand is houder, vrij vertaald, die heeft ergens toegang toe, tot een goed, dat niet tot je eigendom behoort. En die persoon besluit op een gegeven moment om de zaak, en ik citeer, naar eigen goeddunken nutten te maken en daden heeft omgezet door als heer en meester te over gaan beschikken. Je hebt iets onder je wat niet van jou is en je besluit, het is wel van mij. Daar is in de praktijk snel sprake van. Geld gebruiken of onttrekken van een stichting voor een ander statutair doeleinde dan de stichting voorschrijft, is in principe al verduistering. We kijken naar stichting FCB. De statuten schrijven het volgende over de doelomschrijving van de stichting. En ik citeer. De stichting stelt ten doel het bijeenbrengen, administreren, beheren en aanwenden van de fondsen die zijn bestemd voor de verkiezingscampagne van de heer Oslin Benito Sevinger. Vanuit de stichting is op 9 juni 2015 een cheque van ruim 11.000 forint uitgeschreven aan Toulouse Travel & Trading. Wat is het dan? Uit onderzoek blijkt dat deze betaling zag op een reis van de vrouw van verdachte Sievinger. Een dergelijke reis valt evident niet binnen de statuten van zo'n stichting die bedoeld is voor verkiezing. Sevinger ontkent dit op zichzelf ook niet. Hij wil hier op zijn verhoor eigenlijk niet concreet over verklaren. Dit gaat hij op een later moment doen. Dat is natuurlijk zijn keuze, maar dat maakt de verklaring voor de onttrekking niet sterker. Deze onttrekking zou dus een terugbetaling zijn van voorgeschoten huurpenningen. Althans, zo begrijpt het Openbaar Ministerie het. Deze concrete verklaring voor deze concrete onttrekking volgt dus pas in augustus 2022, enkele maanden terug, via een financieel rapport van meester Oosterwijk. Niet via een verklaring van Sievinger zelf. Ik neem u mee naar het rapport. Meester Oosterwijk heeft, onduidelijk vanuit welke formele rol, functie of expertise, een analyse gemaakt van dossier Avestrus. Daarbij geeft Oosterwijk nadrukkelijk aan dat zij uitgaat van informatie verschaft door opdrachtgever Sievinger. Zij trekt de informatie ook niet in twijfel. Feitelijk is Oosterwijk de gedroomde rechter voor iedere verdachte. Ze neemt alles voor waarheid aan. Ook als daarvoor helemaal geen onderbouwing wordt gegeven. Vervolgens worden deze bevindingen tussen haakjes opgenomen in een officieel lijkend document met allerlei mooie stempels en plaatjes. Daar vinden wij wat van, maar het is uiteraard goed recht van een verdachte om dergelijke stukken te overleggen. Maar aan de verdenking van de verduistering doet het rapport helemaal niets af. Voor de verklaring van Sievinger over de onttrekking wordt namelijk helemaal geen bewijs overlegd. Ook geen stukken waaruit blijkt dat Sievinger kosten voor de stichting heeft voorgeschoten. En ook dat de stichting deze kosten zal terugbetalen. Getuige Piemento verklaart dan wel dat Sievinger ooit huur contant heeft betaald. Maar dat gaat volgens haar weer om een periode nadat het geld is onttrokken uit de stichting in 2015. Sievinger verklaart ook in zijn verhoor dat hij nooit geld heeft overgemaakt naar de stichting FCB. Dit moment van het verhoor zou aan mening van het Openbaar Ministerie toch wel het moment zijn voor Sievinger om te zeggen, wacht even, ik heb jarenlang veel geld voorgeschoten, bedrag X, bedrag Y, bedrag Z, voor de volgende zaken. Maar dat gebeurt niet. Waarbij, en dat is misschien wat meer technisch-juridisch verhaal, is de vraag of deze voorgeschoten kosten überhaupt voor rekening van de stichting komen. Dat kunt u, en dat zullen wij ook niet doen, niet zomaar aannemen. Maar het meest opvallende is dat het betalen van de vliegtickets voor de vrouw van Sievinger natuurlijk niet kwalificeert als een terugbetaling van de bestaande financiële verplichting van de stichting, die de stichting is verplicht na te komen aan verdachte Sievinger. Conclusie. Door de stichtinggelden die door verdachte Sievinger tezamen en in vereniging met anderen, waaronder Avery, als tekenbevoegde van de stichting onder zich had, aan te wenden voor privédoeleinden van verdachte Sievinger, die geen relatie hadden met de stichtingdoeleinden, maakt hij zich wederom tezamen en in vereniging schuldig aan het hem te last gelegde verduistering. Daarbij de opmerking dat ook de strafeis het niet het zwaartepunt zal liggen bij deze verduistering. Dan ga ik door naar de misbruik van functie.
Verdachte Sievinger, Abad en Avery worden verdacht dat zij misbruik hebben gemaakt van hun functie dan was ambtenaar. Nederland heeft artikel misbruik van functie niet ingevoerd. Dat betekent dat de Nederlandse rechtswetenschap en de Hoge Raad, het hoogste orgaan van de rechter, zich niet tot nauwelijks hebben uitgelaten over de reikwijdte van dit artikel. Wel heeft in 2021 het Gemeenschappelijk Hof van Justitie een belangrijke uitspraak gedaan, de zogenaamde Sherry-zaak, waarin het Hof dit wetsartikel duidelijk toelicht. De achtergrond. Het betreffende wetsartikel is geïnspireerd door het Verdrag van de Verenigde Naties, specifiek artikel 19 van het verdrag. Hierin staat opgenomen, en ik citeer: elke staat die partij is bij dit verdrag overweegt de wettelijke en andere maatregelen te nemen die nodig kunnen zijn om een strafbaar feit aan te merken wanneer ze opzettelijk gepleegd en misbruik van functie of positie, waaronder wordt verstaan het in strijd met de wet verrichten of nalaten van een handeling door een overheidsfunctionaris, ambtenaar, bij de uitoefening van zijn of haar functie, ten einde een onverschuldigd voordeel te verkrijgen voor die functionaris zelf of anderen. In het twistpunt wat bestond voor het vonnis in de Sherry-zaak was dat voor een bewezen verklaring van dit betreffende artikel, misbruik van functie, wel of niet was vereist of de verweten gedraging als zodanig in strijd met de wet moest zijn. Die knoop is doorgehakt door het gemeenschappelijke hof. Het hof heeft namelijk bepaald dat overtreding van een geschreven norm reeds voldoende is. Geen wet dus. Hierbij moet meegenomen worden dat de term misbruik zelf al een tamelijk streng wederrechtelijkheidstoets impliceert. Dat het daarbij in de aard van de ambtenaar ligt besloten dat er snel sprake kan zijn van een overtreding van een geschreven norm. Waarom? Ambtenaren dienen zich te gedragen zoals een goed ambtenaar betaamt. Ambtenaren moeten onkreukbaar, betrouwbaar zijn. Er zijn diverse ruime open normen van deze strekking neergelegd in diverse landsverordeningen. Die zien op gedragen van ambtenaren. En de meest bekende is uiteraard voor minister de eed die hij heeft afgelegd bij zijn aanstelling als minister. Laakbaar gedrag van een ambtenaar is reeds voldoende voor de overtreding van dit wetsartikel. Er hoeft dus geen sprake te zijn van een geschreven norm. Het twistpunt wat daarvoor bestond en nu niet meer is. Dit is ook eerder het oordeel van de minister van Buitenlandse Zaken van Nederland, die in de toelichting van artikel 19 het volgende schreef aan de Staten-Generaal. Ik citeer: het artikel houdt in het strafbaar stellen van het wederrechtelijk verrichten of nalaten. De minister heeft het nadrukkelijk over wederrechtelijk en niet over in strijd handelen met een wettelijk voorschrift. Het hoeft natuurlijk geen nadere uitleg dat de term wederrechtelijk betekent onrechtmatig in het strafrecht. En dat ziet onrechtmatigheid op zowel geschreven als ongeschreven rechtsregels. Het zal voor geen van de aanwezigen vandaag de discussie staan dat oplichting, omkoping per definitie kwalificeren als misbruik van functie. Hetgeen wat wij naar voren hebben gebracht moet dan ook in oogschouw genomen worden bij de bewezen verklaring van misbruik van functie voor verdachten Avery, Abad, Sievinger. Wel zijn wij van mening dat een voorkeursbehandeling van vrienden en bekenden ten opzichte van de overige indieners voor de erfpachtrechten ook misbruik van functie oplevert indien er geen betaling of giften tegenover staan. Dit voortrekken, onbezolgen voortrekken, kwalificeert dus ook zonder tegenprestatie als laakbare gedraging door een ambtenaar en kwalificeert als misbruik van functie. Dat er voorkeursbehandelingen bij plaatsgevonden staat niet ter discussie. Dat deze voorkeursbehandelingen zijn gegeven door Sievinger, Abad en Avery in samenwerking en afstemming met elkaar staat wat betreft het Openbaar Ministerie ook niet ter discussie. Dat het voortrekken van bepaalde burgers vanuit de hoedanigheid als ambtenaar aan te merken is als misbruik van functie staat ook niet ter discussie. We achten dus de misbruik van functie per 2014 door het artikel ingevoerd wettig en overtuigend bewezen. Ik ga verder bij zaakdossier Bokuti Hotel. Dit zullen wij apart behandelen. Waarom? Wij zullen voor alle verdachten die in dit zaakdossier zijn gedagvaard vrijspraak vragen. Dat betekent voor verdachte Biemans
dat het Openbaar Ministerie u vraagt hem integraal en volledig vrij te spreken. Zeker zijn verklaring op zitting gisteren, ook onderbouwd met stukken, heeft het Openbaar Ministerie als doorslaggevende factor besloten dat er geen sprake is van strafbaar handelen van de zijde van Biemans. En voor zaakdossier Boukouti geldt er dus ook voor de andere verdachten die hierin zijn gedagvaard. Toch nog wat achtergrond over dit zaakdossier. Verdachte Biemans is eigenaar van het bekende Boukouti Hotel. In het verband met bouwplannen voor een restaurant doet Biemans in 2012 namens dit hotel een aanvraag voor uitbreiding van erfpacht. Deze aanvraag beweegt daarna traag door de gelederen en gangen van de DIP. Maar in dezezelfde lange periode komt via de Financial Intelligence Unit Aruba, de FIU, een melding binnen dat in totaal 80.000 florien worden overgemaakt door Biemans naar Abad. En dit zorgt ervoor dat alle alarmbellen afgaan. Zeker gezien de positie van Abad bij DIP. Onderzoek wijst uit dat Abad, naast zijn werk bij de DIP, ook commerciële taxatiewerkzaamheden verricht. Goed betaalde taxatiewerkzaamheden. De betaling van Biemans aan Abad zien op taxatiewerkzaamheden die Abad verricht voor het Boukouti Hotel. Voor verduidelijking, deze werkzaamheden voert Abad dus niet uit als ambtenaar. En Biemans betaalt Abad daar substantiële bedragen voor. Zelfs meer dan Abad factureert. Biemans verklaart hierover dat deze extra betalingen zien op een goede werkrelatie te onderhouden met Abad in zijn rol als taxateur. Een snelle taxatie van het hotel is nou belangrijk en in belang van het hotel, gezien onder andere financiering en verzekering, begrijpen wij. Sievinger verklaart pas op zitting in september 2022 hierover. In zijn eerdere vorige zwijgt hij hierover. Hij weet hier niks van. En er is ook geen enkele link aangetroffen richting Sievinger qua betalingen van Biemans. Het is natuurlijk apart dat iemand zo'n positie heeft bij de DIP, daarnaast ook nog commerciële taxatiewerkzaamheden verricht. Misschien ook wel strijd met interne regels. Maar de verklaring van betrokkenen, zowel voor de betalingen en facturen op zichzelf, als de extra betalingen, zijn die niet dermate ongeloofwaardig, en we durven ook wel te zeggen geloofwaardig, of worden ook niet tegengesproken in het dossier, dat wij deze verklaring zo aan de kant kunnen schrijven. Daarbij het traject van de erfpachtuitbreiding in zaakdossier Boukouti is daarbij ook dermate afwijken van de overige trajecten die wij tegenkomen in onderzoek Avestroes. Het past wat dat betreft ook niet in het patroon. Misschien schuurt het wel, maar onvoldoende om tot een bewezen verklaring te komen. Om deze reden zullen wij uw rechtbank verzoeken verdachte Sievinger, Abad en Biemans vrij te spreken voor de verdenkingen onder zaakdossier Boukouti. Witwassen. Afsluitend. Wij zullen de witwasverdenking tegen de verschillende verdachten gezamenlijk behandelen. Verdachten Sievinger, Suzebeek en Harms worden verdacht van dit feit. Hierbij dat de diverse witwasverdenkingen niet gelijkluidend zijn. Witwassen is eigenlijk een breed begrip. Wat houdt witwassen dan in het strafrecht in? In het strafrecht houdt witwassen in dat je goederen voorhanden hebt, omzet, overdraagt, die uit misdrijf afkomstig zijn. Dan wel dat je ook nog verhult wie de rechthebbende, de eigenaar is van de goederen verkregen uit misdrijf. En zo'n misdrijf kan iedere vorm hebben. Van belastingontduiking tot de opbrengst uit drugshandel. Maar voor de duidelijkheid, niet hoeft bewezen te worden welk specifiek misdrijf de bron is van het witwassen. Maar om iedere vorm van onnodige misverstand te voorkomen. Het misdrijf wat evident ten grondslag ligt voor de witwasverdenkingen in onderzoek Avestroes is het omkopen van de voormalig minister Sievinger om de erfpachtrechten te verkleinen. Hetgeen wat de verdachten hiermee hebben verkregen, kwalificeert eventueel als witwassen. Anderzijds betreft ook de steekpenningen zelf. Ik begin met verdachte Harms. Verdachte Harms wordt verdacht van witwassen in de vorm van profijt, dan wel opbrengsten van het omkopen van verdachte Sievinger. Wij zullen u vragen verdachte Harms hiervoor vrij te spreken. Ondanks het feit dat er voldoende aanwijzingen zijn, in het dossier om te vermoeden dat Harms goederen middelijk heeft verkregen via zijn bedrijven als gevolg van de omkoping, is naar mening van het Openbaar Ministerie onvoldoende wettig en overtuigend bewijs dat er sprake is van witwassen. Het dossier is op diverse punten simpelweg niet sluitend genoeg om tot een concrete veroordeling te voorkomen. En in welke pleegvariant dan ook. Witwassen voor Sievinger en Suzebeek.
Indien de verdenking tegen deze verdachte enkel op witwassen zag, zouden wij een uitgebreid uiteenzetting geven van de verschillende elementen van witwassen, zoals opgenomen in het Wetboek van Strafrecht. Bijvoorbeeld wanneer er sprake is van enig misdrijf en hoe de opzet werkt. Maar het lijkt ons in deze zaak op pagina 56 van de requisitor overbodig. We willen de requisitor niet onnodig lang maken. Maar ook omdat de requisitor grotendeels gaat over de herkomst, de misdrijven. Indien de onderliggende misdrijven de omkoping bewezen kunnen worden, zal er voor de verdediging weinig ruimte zijn om te betogen dat er geen sprake is van witwassen. Althans, naar mening van het Openbaar Ministerie. Die munt heeft natuurlijk ook een andere kant, want het omgekeerde geldt ook. Bij vrijspraak voor witwassen zal het voor het Openbaar Ministerie een lastig verhaal zijn voor de ronde zaak met betrekking tot het witwassen. Waar zien de witwasverdenkingen op? 2 zaken. 1 begin ik mee. De steekpenningen die door Suzebeek aan Sievinger zijn betaald in de vorm van allerlei verbouwingen van zijn woning en waarbij de herkomst, het eigendom van deze steekpenningen, door verdachten Sievinger en Suzebeek in nauwe en bewuste samenwerking is verhuld. In een gewone mensentaal, Suzebeek heeft allemaal spullen gekocht voor Sievinger, maar niemand mocht natuurlijk weten dat die voor Sievinger waren bedoeld. 2 betreft het voor Suzebeek de opbrengst van de verkoop van de aandelen in Berken. Deze opbrengst is 2,4 miljoen florien. Dit geld heeft verdachte Suzebeek verkregen door omkoping. Dat is witwassen. Ik begin bij het eerste punt. Betaling op zichzelf wordt in het algemeen niet tegengesproken door verdachten. Enkel wordt bepleit door verdachten dat deze betalingen voor de verbouwing door Sievinger aan Suzebeek zijn terugbetaald. Het OM heeft al heen gezet dat hiervan het terugbetalen geen enkel bewijs is terug te vinden. Het verhullen en verbergen volgt uit het betalen en koop van goederen via de bedrijven van Suzebeek, maar ook zeker uit de verklaring van verdachte op zitting. Beide zijn namelijk aan te merken als gedragingen die erop zijn gericht om het zicht van de herkomst te bemoeilijken. Daarbij moet naar de diverse handelingen in het witwastraject gezamenlijk gekeken worden. Uit alle stappen tezamen, zoals gezegd onder meer betalen van de goederen via de bedrijven van Suzebeek, maar ook het laten bezorgen van de goederen op een ander afleveradres, is er voldoende bewijs voor de verhulling van de werkelijke aard, herkomst, vindplaats van deze betreffende goederen. Gezien de frequentie, de aard van de witwashandelingen en de omstandigheden waar deze zijn verricht, is naar mening van het Openbaar Ministerie ook sprake van gewoonte witwassen voor dit onderdeel. Met betrekking tot 2. Het omkopen van Sievinger door Suzebeek voor de erfpachtterreinen van Berkem Development is evident een misdrijf. De betalingen die Suzebeek van Lionel Harms heeft ontvangen voor de verkoop van de erfpachtterreinen is daarmee te definiëren als een voorwerp wat middelijk uit het misdrijf afkomstig is. Er is bij tevens sprake van overdragen en omzetten van het erfpachtterrein zelf naar geldbedrag. Naar mening van het Openbaar Ministerie is witwassen daar met wettig en overtuigend bewezen voor zowel verdachte Sievinger als Suzebeek. En we zijn ons daar zeker van bewust dat er een bepaalde samenloop is met de overige strafbare feiten die deze verdachten hebben verweten. Dan zullen we ook rekening houden met de strafmaat. Nog kort behandelen wij verdachte Harms, verdachte Suzebeek en behandelen wij kort het beslag. Verdachte Harms. Op zitting verklaart hij het volgende. Ik was in die periode van onderzoek aan Westeroes, UBO, de gerechtigden van Milero, de Merlin Group en Island Estates. Harms verklaart dat hij opdracht heeft gegeven tot donaties. Al dan niet in overleg met zijn zoon. Hij, Kurt Harms dus, is ook UBO van de vennootschappen namens welke de donaties zijn uitgevoerd. De handelingen dan wel daden, voornamelijk de donaties zelf en de keuze daartoe, schrijven we ook aan hem, verdachte Harms, toe. Dit in nauwe en bewuste samenwerking met in ieder geval zijn zoon Lionel Harms, medepleger. Deze nauwe en bewuste samenwerking volgt als gezegd uit het feit dat Harms en zijn zoon een gezamenlijk beleid hadden met betrekking tot donaties. Overigens kunnen wij dat beleid ook nergens terugvinden in het dossier. Bijzonder is dan dat het volledige budget wat Harms volgens zijn beleid, wat hij noemt, heeft afgesproken, zo goed als volledig is gegaan naar Sievinger. 92.000 florien. Daarnaast is ook nog een grote verwevenheid van werkzaamheden van Harms en zijn zonen. Dit naast de evidente familieband.
Gezien de omvang, de timing en de aard van de donaties, waaronder het feit dat de donaties direct aan Sievinger zijn gericht, niet aan een partij, kwalificeren deze donaties als giften die het oogmerk hadden Sievinger te bewegen tot een bepaalde tegensprestatie of een voorkeursbehandeling in zijn hoedanigheid als minister. Het oogmerk lag, als gezegd, op de erfpachtuitgaven van Island Estates. Maar algemeen was daar maar ook een voorkeursbehandeling beoogd. Verdachte Harms heeft niet aantoonbaar voorwerpen afkomstig uit misdrijf voorhanden gehad. Andere woorden, vrijspraak zullen wij vragen voor witwassen, maar wij zullen u wel verzoeken verdachte Harms te veroordelen voor actieve omkoping en dus vrij te spreken nogmaals voor witwassen. Verdachte Suzebeek. Op grond wat hiervoor naar voren is gebracht, heeft Suzebeek zich zonder enige twijfel schuldig gemaakt aan actieve omkoping van de minister. Gezien de aard en ook de verhulling van de giften, maar zeker het patroon waarbinnen al deze handelingen hebben plaatsgevonden, hadden deze giften het oogmerk Sievinger te bewegen in zijn hoedanigheid als minister. Hierbij was sprake van een concrete beoogde tegenprestatie of tegenprestaties. Het uitgeven van erfpachtterreinen aan zijn vennootschappen. Dan wel ook de familie van Suzebeek op Suzebeek zelf. Dit betreft dus zowel de uitgave van commerciële terreinen als de uitgave van erfpachtterreinen voor woningen. In ieder geval heeft Suzebeek een voorkeursbehandeling gehad die hij ook beoogd heeft. En het dossier komt naar voren dat die beoogde tegenprestatie ook is verkregen. Daarnaast achten wij de witwasverdenking tegen Suzebeek wettig en overtuigend bewezen. Tot slot, tot wij bij de bewezen verklaring komen, het beslag. Eerst het beslag onder Suzebeek. Onder Suzebeek is beslag gelegd op een bankrekening van de Orca-bank te Curaçao. Dit gaat om een bedrag van ruim 1,3 miljoen US-dollar. Dit is, voor de duidelijkheid, de 2,4 miljoen florien, omgezet in dollars. Deze bankrekening staat op naam van de Golden Rain Private Foundation. Suzebeek is enige indirect rechthebbende op deze bankrekeningen. Suzebeek bevestigt ook meermaals wat het bedrag van hem is. Suzebeek heeft als enige ultimate beneficial owner van de stichting een zodanige zeggenschap en belang tot dit geldbedrag dat zijn betrekking tot het geldbedrag en zijn goederen gelijkgesteld kan worden als die van de eigenaar. En zoals uitgebreid weergegeven in zaakdossier Suzebeek is het geldbedrag op de bankrekening middelijk afkomstig uit strafbare feiten, omkopen witwassen. Althans, het is aan te merken als een profijt dat wel baten was strafbare feiten. In ieder geval is uit onderzoek ter terechtzitting duidelijk naar voren gekomen dat het geldbedrag is aan te merken als onderdeel van het crimineel verkregen vermogen van verdachte Suzebeek. In beide gevallen is het geldbedrag vatbaar voor verbeurtverklaring en dat gaat het Openbaar Ministerie uw rechtbank dan ook verzoeken. Wij verzoeken u het volledige geldbedrag, 1,3 miljoen US-dollar, verbeurd te verklaren. En mocht u aannemen dat de Golden Rain Private Foundation rechthebbend is tot het geldbedrag, hoeft dit de verbeurtverklaring niet in de weg te staan. Waarom? Deze foundation is dermate dicht betrokken bij de feiten dat ook in dat geval overgegaan kan worden tot feiten. Voor het overige beslag. Wij zullen opdracht geven deze goederen te retourneren aan de rechthebbende. Dit gaat nogmaals om het klassieke beslag. Retourneren dan wel opheffen. U hoeft hier dus geen beslissing verder over te nemen. Voor de zaken dan wel goederen die momenteel onder conservatorbeslag liggen, deze zullen wij afhandelen naar gelang er wel of geen ontnemingsvordering is aangekondigd door het Openbaar Ministerie. Een deel van het conservatorenbeslag zal voor een aantal verdachten ook op korte termijn worden opgegeven, dan worden teruggegeven aan verdachten. Dit geldt evident niet voor de goederen, waaronder de woning van Suzebeek, Sievinger, waarop conservator beslag ligt met het oog op de ontnemingsvordering van Sievinger. Dit beslag zal dus gehandhaafd blijven. Komen wij tot de bewezen verklaring voordat wij later na een korte schorsing overgaan tot de strafmaat. Voor verdachte Sievinger. Oplichtingen van het land Aruba, meermaals gepleegd. Passieve omkoping in strijd met zijn plicht, meermaals gepleegd. Misbruik functie. Verduistering, gewoontewitwassen. Vrijspraak voor de passieve omkoping in zaakdossier Boekuti Hotel. Suzebeek.
Actieve omkoping in strijd met plicht, meermaals gepleegd. Gewoonte witwassen. Abat. Oplichting van land Aruba, meermaals gepleegd. Misbruik van functie. Abat verzoeken we vrij te spreken voor de passieve omkoping in Zakujet Bukuti Hotel. Avery. Oplichting van land Aruba, meermaals gepleegd. En misbruik van zijn functie. Arends. Oplichting van land Aruba, meermaals gepleegd. Valsheid in geschriften, meermaals gepleegd. Actieve omkoping, waarbij in strijd met plicht is gehandeld. Núñez. Oplichting van land Aruba. Valsheid in geschriften, meermaals gepleegd. Werleman. Oplichting. Valsheid in geschriften, meermaals gepleegd. Mansour. Oplichting. Valsheid in geschriften, meermaals gepleegd. De laatste verdachte. Laatste 4 verdachten. Richardson. Wachten bewezen oplichting van het land Aruba en valsheid in geschriften, meermaals gepleegd. Winterdaal. Oplichting van het land Aruba. Valsheid in geschriften, meermaals gepleegd. En vrijspraak voor actieve omkoping voor Winterdaal. Harms. Actieve omkoping in strijd met plicht, meermaals gepleegd, gezien de meerdere donaties. Vrijspraak voor witwas. Tot slot, wij zullen u verzoeken verdachte Biemans integraal vrij te spreken. Dank u wel. Ik heb begrepen dat u een korte schorsing wil. Ja, u hoeft niet binnen een kwartier te zijn. Wij denken dat met de strafmaat dat we binnen een kwartier klaar zijn. Dus ons voorstel zou zijn 1:15 verder te gaan. Goed.